één man bezig met een tegenaanval, deze Patrick Veenhuizen. De vorige aflevering heeft u gezien dat hij met zijn Hyundai crashte in zijn thuiswedstrijd. Is het vertrouwen inmiddels terug in de auto en terug in het team? Ja, iets zit er nog iets. Bij, vooral dat we de eerste proef gewoon goed door willen komen en zo snel mogelijk het ritme te pak willen krijgen. En dat heeft ons een beetje tijd gekost. Want het is een korte rally, dus eigenlijk moet je vanaf proef 1 meteen al vol gas. Nou, vandaar dat we het ietsje rustiger aan hebben gedaan. Maar nu zijn de tijden gelijk en daar ging het ons om. Dus er zit absoluut progressie. Dit is de gloednieuwe ex-fabrieks Hyundai Coupé in handen van Voorthuizenaar Patrick Veenhuizen, die debuteert met deze auto. Auto in het verleden bestuurd door Kenneth Eriksson, machtig wapen, maar Veenhuizen moet wennen aan zijn gloednieuwe auto. Wat is dit voor jou? In vele opzichten is het heel speciaal. Het is te beginnen onze thuiswedstrijd. Ten tweede hebben wij heel veel gasten die bij ons visite zijn. De derde, maar zeker niet onbelangrijk, een heel nieuw auto. Soeverein leidt. De rest komt er nog niet aan te pas. Ook niet Patrick Veenhuizen, machtige auto uit Engeland. Ex-fabrieks Hyundai Coupé Kit Car. Samen met Winvet van Echteren. Tweede wedstrijd. Veenhuizen debuteerde met de auto tijdens de rally van Barneveld. En wil hier laten zien wat hij kan. Maar het begin is aarzelend. Veenhuizen heeft meteen al kleine probleempjes. Ja, je roept al een aantal dagen, het wordt roeien met de riemen die we hebben. Ja, we hebben een paar piepkleine probleempjes in de vorm van een niet functionerend dashboard. Op zich is dat niet zo heel schokkend, maar je wil graag zien wat er gebeurt met de auto. En anders ga je een beetje spook zien in de vorm van allerlei piepjes en kraakjes die je niet wil horen. Ja, en als je een dashboard hebt waar je alles op af kan lezen, dan weet je gewoon dat het goed is. In de toch niet zwakke deelnemerscel doet Patrick Veenhuizen het goed. Hij ligt op dat moment op positie nummer 7, maar voor Veenhuizen houdt het snel op. Er kwam een alarmmelding. Ja, is dat betrouwbaar of niet? In dit geval was het dus wel betrouwbaar. We hebben hem genegeerd. Maar wat is een alarmmelding? Piep, piep, piep? Een rood lampje die al afgeplakt. Dus dan zie je hem niet meer. Maar het was gewoon niet 100% betrouwbaar. En je kiest toch voor de zekerheid. En dan denk je dat het goed is. En het blijkt dan toch achteraf niet helemaal correct te zijn. Goed, we zijn 5 minuten verder bij Patrick Veenhuizen. Dankzij het publiek is de Hyundai zonder al te veel schade uit de greppel. En kunnen zij hun weg vervolgen naar de finish. Maar de adrenaline zit hoog bij Veenhuizen. Wat begon je heftig? We zijn begonnen met ons gek te laten maken. Daar komt het eigenlijk om neer. We wilden op de eerste proef het gaan doen. En we zijn eraf gegaan in de diepste sloot die je maar kan bedenken. Super, super veel geluk gehad en heel veel hulp. We zijn eruit gekomen, maar het is helemaal kut, om het zo maar te zeggen. We gaan naar de tweede klassementsproef van de wedstrijd. Een klassieker uit de ouderwetse tulprally. Een proef met lange, rechte stukken, maar een heel klein stukje technisch. Barnseweg. Aan boord bij Patrick Veenhuizen en Pierre Krieger. En Krieger wil zijn rijden weer tot rust brengen. Coachen, dat lukt hem goed. Kalm, daar binnen. 200, rondhaks rechts plus. Ook hier is het weer glad, hè. Kalm. De banden doen niks. 100, flauw links vol. En ook op deze klassementsproef is het Peter Bijveld die de snelste tijd neerzet. Wilde verhalen. Eén momentje gehad. Typisch geval van lang moeten wachten tot de hele auto letterlijk is afgekoeld. Dat houdt in remmen, banden, ophanging. Dat betekende de eerste bocht, derde proef van vandaag, dat we een klein uitstapje maakten. Alles gleed, alles blokkeerde. En met een beetje kunst en vliegwerk en drie handen en vijf benen hebben we de auto toch de hoek om gekregen. En zijn we doorgereden. Maar ik moet toch zeggen, dan ben je toch wel een beetje van je apropos. En waar we absoluut geen industrieterreinen tegenkomen.
Patrick is een van de lokale deelnemers aan de wedstrijd. Samen met Pierre Krieger beschikt hij over een Hyundai Coupé Kit Car. Een tweewiel aangedreven auto. Waarmee hij in zijn thuiswedstrijd, Patrick woont aan een van de klassementsproeven, hoog wil scoren. Nu heb je dit seizoen nog niet heel veel gereden. Mik je nou echt op een goed resultaat in je thuisrally? Ja, toch wel. Kijk, we hebben in die paar evenementen toch laten zien dat we het wel aardig op de rit hebben. Dat we goed mee kunnen komen. En dan toch dat kleine stukje terreinkennis meepakken. Denk ik dat we voor een goed resultaat kunnen gaan. Veenhuizen rijdt in een tweewiel aangedreven Hyundai Coupé Kit Car. En er staat een vol deelnemersveld. En gaan de tweewiel aangedreven auto volgende week aan de start. 3, 2, 1, ja. Rond haaks links. En rond rechts P-plus. 50, flauw rechts. 80, lang medium rechts, lantaarnpaal. En very long links, 1 min. Kalm. Thank you.